Ik vind het prachtig werk, want ik geniet van iedere sok. Maar ja, ik maak je een hele hoop blij. Ik heb van hier al 22 per bruiden. Lieds en grut. Ja, ik kan wachtlijsten. En ik ben oma, breioma, bij sok. Ik kan van alle leven een naam erbij krijgen. Nou, dat kost niks. Ik heb zo'n beetje te kwart leven. Dat denk ik, godsgezicht, salet hoor. Ik zit hier nu 14 jaar. Mijn man had ja nog niet geleefd, toen is mijn man overleden. Nu iedereen 90. Maar ik ga wel uit, want ik ben nu 96. Dat ik ben al aardig eentje heen. Maar ik streef ernaar om 100 te worden. Zijn leven, ho, zijn leven, ho. Hoe viel je nou je 100 binnen? Nou goed. Ja, goed. Ik ben net voller niet te worden. Nee. Ik leef maar raak, ik ga best. Ja, ik zei dan, ik wil je wel hoor. Maar ik wil je ook wel hoor. Wat ben ik al? Mijn mem 100 jaar. Hier heeft ze heel lang naar uitgezien. Ze heeft al een paar jaar gezegd van ik hoop dat ik 100 word. Van de morgen hebben de zusters haar op bed al tas zongen. Daarna heeft ze koffie gedronken met lekker mooi gebak. Als klap op de vuurpaal kwam de burgemeester met het ambtsketting om. Dus men werd helemaal vereerd van de burgemeester van mij. Geweldig. Dus, en nu dus feest met de band, de Lietsband en haar neven en nichten. Want ja, verder uit de familie heeft ze nou natuurlijk net meer. Ze heeft alles hoe leeft. Er is niet één in de familie die het 100 jaar geworden is. Dus dat is wel heel bijzonder. En het breidje, hoe gaat dat nog? Het bruidje, ik heb er geen zin meer om zei ze, maar ik ben ik al oud. Dus ik heb honderden peer zakken bruiden, maar ik heb er ook geen zin meer om. Nou, ik zei, mem, het hoed ik net, mem het daarna bruiden. Mijn had mem hier een dochter, dus dat ben ik. En wij hebben 3 zwanen. Beppers die zijn net van, nou, je moet opzitten, hè. Maar nou zei ze het in haar lidsband van, je moet opzitten, want anders maak ik het net meer mooi. Dus Zoan Ierlien, de oudste wordt nou Zoan hier. Zoan Ierlien wist ze dat ze oerbeppen worden zo. Maar ze zei nou, stel dat ik het net mooi maak, ik heb toch weten dat ik het worden zo. Dus, en nu binnen er intussen in die Zoan hier, dus Zoan lidsband. Grutte rijkdom. Meer ken ik net wensen. Tje, een mooie foto van Beppe. Ja, mooi. En paken erbij. Ja. Dus het is heel mooi. Eeuweling, 100 jaar. Een speciale dag, Joert. Ja. Maar lekker genieten. Ja. Ken ook nog, hè? Op zijn tijd even een lekker stukje cheese of een barreltje. Daar kerst dan nog heel blij met mandje. Een citroentje of een zoute jering of een ieltje, zei ze. Dat vind ik eigenlijk nog het allerlekkerst. Ja. Is dat ik het geheim? Ze zei zelf, het geheim is goed het werkje. Ik heb vroeger een soort werk, zei ze, op een bouw. En kan je melken met de hand, net met de machine natuurlijk, maar met de hand. Dus dat is het grote geheim. Werkje, troggingen, lekker eten en drinken. Dus een borreltje, want daar ben je sterk van, zei ze. Nou, dat is het geheim van 100 jaar. En ze geniet op haar manier nog heel erg van het leven. Ik wil je nog net wel, zei ze. Nee, van Juster we even op het kerkhof bij mijn huis. Want die was Juster hier, die wist. En toen zei ze, ik kom nog net, ja, want ik vind je nog veel te mooi. Nou, hoe prachtig is het als je dat zezen kent op deze weg.